moet ik de oorlog gruisen, voor me dit Zeugnis harken dat. Ik hoop dat het een zegen is voor je, dat je kan erbuiten en erfresh worden, door het Zeugnis dat je dan kan uitgeven. En te God zien hier wil ik dat Zeugnis vertalen, niet van dat wat ik zelf zie, voor dat wat ik ga gedaan, sondern voor dat wat Jezus voor mij gedaan heeft. Paulus zegt dat we zullen ons met Jezus ruimen, wanneer we ons met wat ruimen willen, en dat is wat ik wil doen. Ik zie Johnny Unger, mijn ouderen zijn Peter en Agneta Unger. En van klein aan, ik wist niet werkelijk wat wer Gott weer. Voor mij weer Gott plus een persoon, wanneer ik aandacht doe, dat hij doen. Plus op leren doet, wanneer ik haar aandacht gedaan, dat op irgendwie worden halen en dat het niet zo erg niet genoeg duift. En zo was ik lang denk op, ik weer zo even 6 jaar dan voeren mijn ouderen naar Canada en ik weer nog niet aan de school gegaan. En ze schickte mij door een school, op een katholische school. En toen kreeg ik ook niet werkelijk wat gezegd, wat wij Jezus werkelijk weer. En wat doen Alberta, dat passiert een ding, wat ik sozusagen niet vergeten war, wat onze familie zo eenmaal een opwachting deed. Dat weer een zin op namiddag, weer im zomer, weer een zaarschijner namiddag en mijn ouderen schoften buiten en ik speelde buiten ook. En mijn jongere zuster weer in de kwa ben en mijn dad schofte in de kwa. En zo ging het in een enge lijn en mijn dad had de ruiten op voor de kwa. En hastig op eenmaal met dat de kwa aandraaide, dat de kwa ijsfits weer, keek mijn zuster ter de ruit en daar geen accident stopte ze op switchen op wat de ruit naar heg schuiven deed. En zo staat weer door een steutel eiklamp was. Mijn dad maakt dat ook niet goed en hij draait de kwa aan. De kwa had dan je het strand gehad. En krijg je wat dem vangt de kwa aan op te halen. En mijn dad had nog niet zo wat met de kwa beleefd. En dan check dat du even de hut en dan zit dan mijn jongere zuster door en zo met een ganz zwarte kop im Fenster uitheen. En mijn dad weet niet wat hij zal doen. Hij gaat plus voet en maakt de ruit open. Zo kijkt mijn zuster door op de zetten op. En mijn dad denkt hij is dood. En ik weet ook nog, de ambulance, de paramedicus, die worden voets gevonden. En op het dichtste van door weer zo 10 tot 15 minuten af. En de weer van stuits gewacht was en die zagen dat er moest wat met je doen. En mijn dad kan niet primeros auxilios er is wat. Zo op eenmaal kwam hem door een stem aan, puste hem alle muil aan. En mijn dad deed dat en kreeg met speter dat de lung die knaken eenmaal. En dan van door weer waren opgeleefd. En dat die een paar minuten weer aan weer de paramedicus ook wat door, wie kwam de kolentje en die nam de maat. En dat weer een wonder, de nächste dag die kon ruit. Dat is eigenlijk voor onze familie zomaar eenmaal opwachten daar. Ik weet het nog, mijn dad werd zo treurig en hij had me ook terug te denken. En op zo staat leven we onze tijd weer en dat kwam ook zo weit dat we waren terug in Mexico kwamen. En dan werd het ook nog zo dat während we in Mexico waren, dat Gott Leute ein Ding tau, dat ist vielleicht nicht, Gott Leute dann eigentlich nicht tau, aber wenn wir von den drei denken, da Gott hat dort gebraucht und meine Mama, die voll in diepe Depression an. Und wir wissen was nach nicht mal, was wir sollen tun. Die schläft was nach noch nicht mal. Und so, das ist was Gott einmal brauchen dort, dass man uns einmal nur hat, die kriegen noch arm.
Så wat dan weer een nummer kan mijn mama 3, kan mijn mama eenmaal naar mijn dad en vraagt als hij het kon ten frühskonferenz met voor. Een früh had haar ogen boen en die wil zijn met voor. Mijn dad denkt ook niet zo veel, hij denkt dat het wel fijn dat hij ook wat was. Zo hij laat mijn mama met voor. En dat we een meeting was, de boodschap was voor frühs. Wat een missionaar früh had ooit. En als mijn mama is terugkwam, ze was zo begeisterd van dat. En had ik nog wat boodschappen met van een andere redner van. En zo wat ze dan deed, nu en dat als mijn daar waren op weg voor dat, nu vraagt ze als ze wel een boodschap horen. Mijn daar gewoon met zijn muziek ongehoord. En nu host ik dat mijn mama doen de boodschap aan. En daar tot werkt dat ja geistliche leven allemaal aan zijn familie op. En daar tot het toe opwaken, daar kan ik ook zelfs meer wat van GOTT leren. Ik hoor wel primos wat uit naar school ging. Die houden nog een beetje meer van biblische geschichten. Die kan er vertaald worden. Terwijl van biblische geschichten. En zij vertaalden me dan veel wat ze van de school terugweren. We we dan taub. Dan vertaalden ze me ook wat zij beleefd hadden. Wat voor van die geschichten leren zo gehad. Dat durf me helemaal niet zien. Zo'n geschichte had ik nog niet aangehoord. En krijg dan als mijn ouderen de boodschappen hadden gekregen van wie in de Bibel stond om te voeren, wo de bekering ook gepredigt wordt. En bald erop beginnen mijn ouderen zich. Maar ik wist niet werkelijk wat dat weer. Voor mij weer dat plötzlich voor een andere kerk. Maar ik wist niet werkelijk wat dat weer. En zo was ik dan op. Dan kwam ik in die jongscharen aan. Ik weet zo 12, 13 jaar. En dan vingen we een Bibel op en te merken, mij sprak er allemaal aan. En wat mij sprak er aan en dan ging ik met wat renners nu dem reden. En had ook op gebed. Maar nu dem, dus wanneer ik niet kan zijn, ik weer bekeerd waar geboren. En dat heeft mij mijn later leven zo gehinderd. Als ik in de jugend weer, weet zo, van de allemaal wordt wat van de bekering gereed, ik wist dat, en mij dat trekt toe, maar en mij dat weer allemaal zo, ik zei te mezelf, ik heb wel die haastje dat daar in zich doen, die haast die hij heeft. Maar toch innerlijk wist ik dat zelfs dat stem niet, ik twijfelde zo. In de Bibel zegt in Jacobus, een twijfelaar die kampt niet im Himmel, so ik wist dat. Ik twijfelde zo, en wen ik twijfelen dat, kan het ook niet erg zijn was wat ik gedaan had. En dat deed wat in 2015 als oefenkijken weer met Rudy Joas van Duitsland. En mijn ouderen vonden aan en ik voer dan ook met en ik werd dan uitgesteld de audiofonos aan en helemaal op te geven. En ik weet dat nog, ik voer met een leraar dan met den redner, de missionaar op te halen van airport. En hij weer staan, vroeg de leraar mij naar mijn Zeugnis. En dat weer de längste reis ik jemals voor ik aan het Chihuahua gehad. Dat was kan me zo lang voor. En dan in de werk dat de audiofonos te eten, jeder avond spreekt me het Gottes aan. Maar allemaal troost ik me ermee. Wat den laatste avond dan had Rudy Joas de boodschap van Jezus kan waren, was die erbij zijn. En dan speelde hij een video af, dat weer voor de weer een groep mensen top in de kerk. En de prediker had geroepen zijn boodschap van Jezus voor de waren komen. Krijg even wat hij de boodschap brengt, dat komt Jezus waren en dat zijn de echt bekeren en waren geboren christen dan bij maat en uitdrukking. En
was er blijven nog wat 3 in de kerk. En krijg toe, dat ging allemaal durch mij durch. Dan vroeg ik mezelf, van Jesus Vater kan waar ik werkelijk toe met bij zijn. En eindelijk zei een stem te mij, nee, die was niet. En mij direct dat zo. Ik dacht, deze oevers, ik wil gewoon met den redner reden. Ik wil van die klaarheid schaffen. En dat is wat ik deed. Ik werd ooit gesteld, als ik van ons 3 te nemen, waar ik even juist mijn vriend had. En ik ging met den redner reden. En ik zei hem dat wat mij draken deed. En hij erklärt mij krijgt hetzelfde wat de andere redners mij te mij zijn doen. Of dat we doen wat ik dat kan werkelijk voor mijzelf persoonlijk aannemen. En dat geloven wat Jezus voor mij gedaan had. En dat is hoe ik mij bekeerd had. Dat is aan 2015, den dag wat ik niet vergeten. Wie een zo bijzondere dag voor mij. Ik voel me leeg. Ik kan het geloven wat Jezus voor mij gedaan had. En ik wil tegen iedereen een zijn. We hebben allemaal nog een twijfel leven dat er is wat. Dat niet, dat is verspilde tijd om twijfel te leven. Dat leider van der klaarheid schaffen voor je Seelenheil. Wens dat gaat om de ganze Ewigkeit. Dat gaat nicht bloß om ons leven dat we niet näher wollen. Dat gaat om de Ewigkeit, als die was entweder bij Gott im Himmel zijn, oder in de hel. So ik wil iedereen toedoen dat van der leider van der als morgen. En voor al die wat door ons noch nicht sich bekehrt haben, wat noch glauben, sie machen gerne warten down, weil ich ihnen ein Vers mitgeben, uit Epheser Kapitel 2, Vers 8, da sagt dat, wegen sich Not sei je geraten, en dat nicht uitgehend. Nicht damit dat erst wer sich kann puchen, mit dat wat sich hat verdient. So, das Ding ist, wir können uns den Himmel nicht verdienen mit gute warten, erst wat. Jesus die kam ons te raden, wenn hij sagt, dat wir können das selbst tun. Und wenn wir noch gute warten tun, dat is eigentlich, wir proben onze oude klarer te vleien. Dat heeft nicht in Sinn. En krijg ze erst dat, wenn wir proben mit warten im Himmel zu kommen. Dat braucht mehr als bloß warten. Dat braucht, dat wir niet hart kriegen, nie Sinnesänderung. En dat kan einzig allein Jesus geben. En ik wil die zaad motor spreken, dat en ik wil die God zegen wensen. Dankeschön.